van Facebook weer een vraag van de AD om een clubheld te nomineren. Ik dacht dat in Oorbeek om de clubheld te weten wie ben ik Katsma. Nou ja, zo'n paar omkezers die voetballen hier. En nou, je weet altijd, omke moet ook even komen. Hè? Nou, dan meer dan zijn kalmer, zoiets. Nou ja, zo is het begonnen. Ik ga leider geweest en ik ga kalken en zo wat hen. En ik ga hier wel metselen en zo wat hen. En voetbal. Goedemorgen. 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 Nou. Trek me maar man. Hè? Trek me maar. Hoe vaak in de week ben je al hier te zien? Nou, dat is elke dag eigenlijk wel zo'n beetje, ja. De ene keer wat langer dan de andere keer, maar... En waarom ging je hier dan heen? Nou ja, een beetje voor de gezelligheid en we praten. Een beetje mooi helpen? Ja, als het kan, ja, best wel. Want hoeveel jaar ben je al belutsen bij de club? Nou, het zal altijd wel 30, 40 jaar zijn misschien. Dan even mij al langer. Oh, dat kan ik wel wijzen, ja. Je hoort maar rustig aan, hè? Ja. Nevens mij ben je nomineren. Bij mij. Nou, nevens mij dat je een van de meest bijzondere vrijwilligers bent die het helpt bij een club. Nou ja. Oh. Ik geloof dat de meesten om jou heen wienen die toch van deze man die het zo vol voor de club dien. Daar moet je wel eens wat extra omdenken voorkomen. Nou ja, dat is wel mooi, maar... Hè? Het komt als een verrassing. Nou ja, mijn jetbal is wat, maar hè. Maar verder, nee, En zo in het scherms hebben we geleerd, net op de voorgrond staan, want dan hadden die altijd een beetje te pakken. 90 jaar. En binnen van 9 zei de vrijwilliger, hier vregen we er meester Veers met had ik. Ja. Wim Wouter. Wim Wouter, nou, het short geworden. Je bent eerst leider geworden. En van u werd, ben je van mij naar leider geweest van voetbal in. Hè? Leider ben je geweest van u. Ja. En reclameborden maken je als kind met Amerika en Vegerke. En treinkolken 40 jaar, dus ik dacht, die man maar wel. En hoe gaat het dan eens met voetbal hier? Nou ja, het kon beter. En ze kan ook wel beter, maar ja. Maar dat is een goeie, die man die weg, een goed aftal had je wel, ja, maar ik weet niet wat het is. En als er nou mensen binnen die denken van wij willen Katsma wel stiepje in deze verkiezing, hoe moet ze dat oppakken? Maar zeggen nee, www.btc.nl. Net stemmen, stem binnen. Stem binnen. Net stemmen, stem binnen. Zei het. Dit is een verzorgingshuis, het zorgcentrum Vegelinstaten in Joure. Wij vieren hier dat wij 5 jaar hier bestaan, zeg maar. En vandaag hebben we cupcakes maken met de bewoners. Cupcakes? Cupcakes, ja. En dat versieren we. Nou, dat is helemaal een hype, hè. We gaan mooi met de bewoners de cupcakes versieren met fondant en kraaltjes. En dat vinden mensen leuk om te doen. Ja, maar drukken. Nee? Laat me liggen. Drukken. Een beetje draaien. Draaien, oh ja. En dan trekt u, houdt u deze vast en de rest trekt u eromheen weg. Volleybal wat? Ja, maar ik ben net van Maartje, hè? Ik help je mooi met mooie... Ik ben heel eerlijk. Ja? Maar ja, maar dat was een beetje mooi nou. Nou, waarom is het jouw hobby net? Ja, ik weet het net. Nee. Ik zit louter handwerken en gebraaid zien. Je gaat zelf opeten? Nee, ik doe het niet. Dat net. Ja, maar wat met hem al die cupcakes gebeuren dan die ook leermaatje? Ja, dat weet ik niet. Nou, ik heb een heel goed idee hoor.
Want ik heb het bakje bij mij. En dan doen we straks alles in het bakje. Nemen we het mooi mooi. Dat zei Karin. Ja, nemen we het mooi mooi naar huis. Ik jij wel wat werd van jou beslist. Geen cupcakes voor jou? Nee, dat doe ik net aan mij. Waarom net? Ja, dat weet ik niet. Nee. Maar je eet ze wel op? Ik eet ze wel op, ja. Dat dan wel. Ja. Je hebt net aan de go met cupcakes. Waarom net? Nou, ik meen dat de handen verkeerd zijn. Is dat zo? Ja. Wanneer staan ze wel goed, die handen? Vroeger, toen we jong waren. Oh. Toen we achter de vrouwjongens zitten. Oh, daar ben je wel goed voor, die handen? Nou, net meer. Ja, joh. En dan moet je het kraaltje erin stoppen. Ter ere van jou, je krijgt een bloemetje van me aangeboden. Meneer Van der Heer, ja. Mag ik jou dit wat eens aanbieden in het Fries? Aanbieden? Zelfs? Nee, Fries is niet wat het geweest is. Ik heb al suiker. Alsjeblieft, ik zet hem hier neer.